De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus, volgens Lucas. Lof zij u Christus. In die tijd sprak Jezus tot de menigte over het rijk Gods. En wie genezing nodig hadden, genas hij. Toen de dag ten einde begon te lopen, kwamen de 12 naar hem toe en zeiden: stuur de mensen weg. Dan kunnen ze naar de dorpen en gehuchten in de omtrek gaan om daar onderdak te vinden. Want hier zijn we op een eenzame plek. Maar hij antwoordde: geeft gij hun maar te eten. We hebben niet meer dan 5 broden en 2 vissen, zeiden ze. Of zouden we voor al dat volk eten moeten gaan kopen? Er waren naar schatting wel 5000 mannen. Hij gelastte nu zijn leerlingen: laat ze gaan zitten in groepen van ongeveer 50. Dat deden ze. En ze lieten allen plaats nemen. Daarop nam hij de 5 broden en 2 vissen, sloeg de ogen ten hemel, sprak de zegen erover uit, brak ze en gaf ze aan zijn leerlingen om ze aan de menigte voor te zetten. Allen aten tot ze verzadigd waren en wat ze overhielden haalde men op, 12 korven met brokken. Woord van de Heer, wij danken God. Het hoort, het evangelie, er is nood. En deze nood is een lijden. En dat zeggen we ook, nood, lijden. Waar mensen lijden aan nood, daar toont Jezus medelijden, zijn medelijden. Er zijn mensen die ziek zijn, die lijden. Hij zorgt voor hen in zijn medelijden. Hij geneest hen en vanuit zijn medelijden geneest Jezus een verziekte wereld. Hij geneest een verwond mens. Hij geneest je van wat je leven en je hart verziekt. Er is nood. We moeten niet meteen naar de goede afloop kijken van het evangelie. Mensen die genezen zijn, mensen die verzadigd zijn. Want dan ga je voorbij aan de diepte van de nood van mensen. En ook aan de diepte van Jezus' medelijden. Er is nood. En dan gaat het niet om 1, maar om een grote aantal mensen die in nood verkeren. Er worden aantallen genoemd. Vele mensen in nood. En ieder is 1. En ieder is 1 om geholpen te worden. Zo heb je aanstaande moeders in nood. Jonge moeders in nood. Of jonge vaders en moeders in nood. Die onverwacht, ongewenst zwanger zijn en een kind verwachten. Dan gaat de noodbel. Help, wat nu? Hoe reageert men op de nood? De noodsituatie die is ontstaan. Wat is de reactie van mensen erop? En wat is de reactie van Jezus' eigen leerlingen? Ze komen naar Jezus toe en zeggen: stuur die mensen weg. Is dat nu helpen? Mensen in nood wegsturen met lege handen? Mensen moeten het elders maar gaan halen? Hebben de leerlingen zelf niet te geven? Zeker in de radeloosheid van de leerlingen vind je iets van de diepte van de nood. Iets van, wat overkomt ons nu? De machteloosheid, zo met de handen in het haren zitten. En dan zoeken ze wel een hele gemakkelijke oplossing. Stuur de mensen weg. Je laat de mensen daardoor in de steek, je helpt ze niet. Niet alleen de noodsituatie is een probleem. De leerlingen zijn ook onderdeel van het probleem geworden. Zij die moeten helpen, helpen niet. Vinden we dat niet terug? Bijvoorbeeld in de noodsituatie van een jonge aanstaande moeder die ongewenst, onverwacht zwanger is en een kindje te verwachten heeft. Hoe reageren mensen erop die deze aanstaande moeder nabij zijn? De ouders of de vriend of vriendje of de man of hulpverleners. Welke raad en advies geven zij aan haar? Wat is hun reactie? Wat doen ze? Je hoort maar al te vaak dat
jonge vrouwen die nog thuis zijn door vader en moeder, wellicht ook wat radeloos en in de war, aangeraden wordt om abortus te plegen, terwijl de jonge moeder dat eigenlijk ten diepste niet wil. Hoeveel zijn er niet die nadat ze abortus hebben gepleegd en daar een intens verdriet en ook pijn van hebben en voelen, en die daar dan uiteindelijk over durven te spreken, zeggen dat ze eigenlijk geen abortus wilden, maar dat op hen werd ingepraat. Zo van, je kunt je toekomst en je school en je carrière toch niet gaan opgeven. Dat ze er min of meer toe gedwongen zijn geworden. Je voelt je immers zo radeloos en dan wordt er op dat moment nog op je ingepraat. Een vriend of een vriendje kan ook zo spreken. Van, ik ben er nog niet aan toe om vader te worden. Laat jij maar abortus doen. Is dat helpen van de kant van vader en moeder? Is dat helpen van de kant van vriend of man? En van de kant van de hulpverleners? Wat zeggen die zo? Oh, het is het beste wat je hebt kunnen doen. Is een radeloze jonge moeder in nood daarmee geholpen? Je geeft ze toch geen stenen voor brood? Ouders, man, vriend, hulpverlener worden eigenlijk onderdeel van het probleem. Net als de leerlingen die zeiden, stuur ze weg. Zo haal het weg, dan ben je er van af. Dat dacht je. Maar Jezus denkt niet zo. Jezus zal niet alleen in medelijden hen die in nood zijn helpen, maar met het tonen van zijn medelijdend hart en zijn wonden van liefde, zal hij het hart veranderen van de leerlingen. Wie hart verhard is. Het hart van de ouders, het hart van de man, en vriend en hulpverlener. Het hart wellicht ook van de vrouw, ongewenste verwachting ten opzichte van haar kindje in haar schoot. Geven jullie hen maar te eten, zegt Jezus tegen zijn leerlingen. Jullie moeten geven wat ze nodig hebben. En zo zal Jezus hen wie hart verhard is om te helpen en in eigen onmacht de ander in de steek laat, omvormen tot medewerkers in zijn machtig wonder van zijn barmhartige en gevende liefde, die geeft wat de mens in nood echt nodig heeft en waarmee die echt geholpen is. Er is nood. En dat kan ook de nood zijn van de vrouw die reeds abortus heeft gepleegd en daar pijn en verdriet over heeft. Een nood waar ze alleen niet voor uitkomt en ook niet daarmee wegkomt, niet uitkomt. De nood wordt alleen maar groter en daar heeft ze echt hulp bij nodig. En hoe wordt er gereageerd op deze nood, op dit getoonde verdriet? Vaak is er dan van de anderen een afstandelijke houding. Ook van de hulpverlening. Soms een emotionele kilheid. Ik begrijp dat je verdriet hebt, maar je moet nu verder. Het is goed wat je gedaan hebt. Dat moet je maar voor ogen houden. Laat het achter je en kijk maar vooruit. Het is de ontkenning van de pijn. Vaak uit onmacht of onwil. Ben je zo'n helper? Het is eigenlijk die ander met een kluitje het riet insturen. Jezus neemt de nood en de pijn serieus. En door wat hij geeft aan barmhartige liefde, kan er ook echt een weg van hulp en genezing opgegaan worden. En deze weg is de weg van Pasen. Het brood dat Jezus geeft, het brood zeg maar van het wonder van zijn liefde is het paasbrood. Dit wonder verwijst naar de Eucharistie, het paasmysterie. In de nacht dat hij werd overgeleverd. Het is het geheim van Jezus dood en sterven en verrijzen. Witte donderdag, de nacht dat hij werd overgeleverd. En Jezus weet dat hij wordt overgeleverd. Hij is machteloos, wordt overgeleverd in de handen van zondaars, in de handen van hen die het leven van hem afnemen. Witte donderdag grijpt vooruit op Goede Vrijdag. De duisternis van de dood. Hij geeft zich helemaal, zijn lichaam en bloed. En vanuit die situatie waar wij geen raad meer weten, met de dood, waar wij niks meer lijken te kunnen doen of veranderen,
verrijst Hij uit de dood. Hij is sterker dan de dood. Geen dood en ook geen nood, zo groot, of Hij overwint die. En geen zonde, zo groot, of Hij is er als gestorven en verrezen Heer. De weg van Pasen is de weg voor ieder van ons uit de nood en uit de dood naar een nieuw leven. En dat Hij in zijn liefde voor ons doet aanlichten. Bij dit wonder van liefde staat er in het evangelie, de dag loopt ten einde. Nou, wie dat hoort, de dag loopt ten einde, daar kan iets bij opgeroepen worden van de 2 Emmausgangers. Jezus is met hen meegelopen, met deze 2 leerlingen van Emmaus. Hij heeft naar hun pijn geluisterd. Hij heeft hun teleurstelling gehoord, hun levensverhaal, hoe dit, hoe dat. Het een en het andere van lijden en dood. En zo, dit is het einde, zeggen ze. En dan spreekt hij zijn levend woord. En een woord dat de geschiedenis van zijn leven verlicht. In het lichtplaats van Gods woord moest de Messias dit alles niet lijden om zijn glorie binnen te gaan. En dan zeggen ze daarop, blijf bij ons Heer, want de dag loopt ten einde. En dan breekt de vrezen Heer het brood en ze herkennen hem aan het breken van het brood. Een herkenning, hij leeft. Een herkenning en een erkenning van het leven dat sterker is dan de dood. Hij leeft. En zo kan er gezegd worden ook, mijn kind leeft. Niet meer aan tijd en ruimte gebonden. De ogen gaan open. Hoe heb je zo verblind kunnen zijn? De dag loopt ten einde. Is het uur waarop de Heer er voor ons is met zijn levend woord en met zijn levend brood. Hij is er voor je, blijf je erbij, loop met je mee. Hij leeft en wij leven door en in hem. Ja, een ouder die een kind verloren heeft en erover rouwt, kan zeggen, mijn kind leeft. Amen. Ik wens u een goede zondag toe.